Welkom bij Meerbeek Caravans & Campers in Doetinchem. Mijn naam is Ryan Meerbeek en ik zit vandaag bij ons prachtige campingbedrijf. Met vandaag de Aria Adora 522 UP. Dat is een unieke caravan van zowel buiten als de binnenkant. Alle accessoires erop. We hebben er een Meerbeek Limited Edition actiepakket van gemaakt. Heel erg mooi, Aria al in. Mijn collega Mark gaat u eerst alles laten zien aan de buitenkant. En daarna ga ik u alles laten zien van de binnenkant van deze caravan. Heel veel plezier met kijken. Ja, let goed op over de compleetheid, want dat is bij deze uniek. Maar eerst gaan we naar de unique selling point van zo'n Aria Adora. Dit is dus die 522. Dat is een model die heeft een totale lengte van 7,22 meter. En dan heb je een Frans bed, een grote rondzit, mooie grote keuken, ruim toilet met douche en een complete grote koelkast erin. Aria bouwt ook alcohol-sessies. Alcohol is eigenlijk in de tijd toch wel gebleken als de beste sessiebouwer. Standaard zit hier dus een gewalmdeerd alcohol-sessie met een heel hoog klaarvermogen. Ook voorzien van een stabilisator met 4 remsegmenten, die dus de slinger bedwingt op de voordijlen. Terugrijautomaat zit erop, op de handrem. Standaard voorzien van een zwaar uitdraaisteun met gelegde spindels, dus je kunt de poten heel makkelijk uitdraaien. Het zijn heel stabiel op de camping wat dat betreft. En standaard voorzien van een Alco Premium Brakes, die dus standaard de caravan, die remmen stellen is eigenlijk niet meer nodig. Hij stelt de remmen zelf, dus je hebt altijd maximaal remcomfort en ook veiligheid op het moment dat je wegrijdt. Voorkant, let eens op het mooie atriumraam. Die hebben dus heel veel daglicht. Er zijn zelfs caravans die worden tegenwoordig gebouwd zonder raam. Maar er heeft er gewoon twee. Je hebt gewoon een normale voorraam in de caravan. En een atriumraam, waardoor je daar van binnen een aardbevend uitzicht hebt. Maar dat gaat mijn collega Rijn gaan laten zien. Handvaten zitten winddiffusers geïntegreerd. Die geven een nog koersvastere weglegging. Standaard bij de Aria Adora. En een hele mooie grote vervangende display. Kijk, bagage, wil je dat er makkelijk bij kunnen. Daar hebben ze de focus op. De klep gaat volledig open, door er heel veel bergruimte ontstaat. We zien ook een heel mooi afwerkingsniveau. Plek voor 2 grote gasflessen. Reservedeel is er standaard bij. Adria is altijd al inclusief. Daar komt dat meer met inclusief pakket er nog overheen, maar Adria is op zich wel standaard. Dit is wat goed dicht, maar nog goed is om te weten dat de buitenkant van die gladde materialen is helemaal van polyester versterkt vezel gemaakt. Dus daar wordt in de branche hagelbestendig genoemd. Dus heb je kerstweg weer, hoef je niet gelijk met angst in de kern te zitten van welke schade loopt op het waterbestendig is echt hartstikke sterk. Daarom kunnen ze die wanden ook zo mooi glad maken. De wanden zijn ook van polyester materiaal gemaakt, die gewoon waterbestendig is en mooi strak afgewerkt is. Die diffusers zie je mooi doorlopen. Geïntegreerde tentlijst, dat is even voor de voortent aan kunt doen. Op zich zijn bij Meerbeek niet nodig. Wij bij Meerbeek hebben al in dat Meerbeek al inclusief pakket standaard de tunneluifel erin zitten. Dit is de 6300 in dit geval. Een uitval van 2,50 meter en we pakken de maximale maat wat wel heel veel comfort geeft. Nieuw voor dit seizoen, 24 is de brede deur die erin zit. Mooie brede deur, waar die heel toegankelijk is de caravan. Goed veiligheidsslot erin, mooi groot raam erin dat je contact met buiten hebt. Zeer coole, gaaf afgewerkte velf wat erop zit, met een gigantisch laadvermogen. Hier achter die velf zien we standaard die vol automaat mover zitten. Dat is die Enduro 515 FL. Die kan dus de caravan makkelijk op de plaats zetten en het FL betekent altijd waterpas zetten. De caravan altijd goed staat. Stroom invoer voor de stroom van de caravan. Stroom uitvoer van een stopcontact of je televisie aansluiting of je 12 volt aansluiting. Ook standaard voorzien dit model. Hij was zelfs vorig jaar caravan van het jaar. Maar voor 24, wie weet wordt hij weer caravan van het jaar. Want er is verder, dit model was wel zeer vernieuwend op de markt, dus dat is wel heel erg uniek. Hier zien we de cassette toilet geïntegreerd. Dan kun je van buiten de boel schoonmaken. En als je naar de achterkant kijkt, dan zie je weer het polyester, het mooie front dat gesloten is. Dat is ook heel hamer vast is, echt sterk is dat betreft. Luxe letters worden gebruikt, helemaal vergroomd. Standaard met ledverlichting voorzien, mooie hoge bumper. Geïntegreerde handgrepen, maar die heb je door die mover eigenlijk niet nodig. En helemaal bovenop, zo heel mooi in het zicht gebouwd, zit dus dat derde remlicht. En als de kamer heel iets hoger gaat, dan zie je dus de supercompleetheid. En zelfs de airco zit erop. Dus mover, luifel, airco, noem maar op. Bij deze aanbieding krijg je er allemaal bij. Maar mijn collega Rijn gaat even iets van de binnenkant laten zien aan jullie. Kom, we gaan snel naar binnen. De buitenkant is mooier, maar de binnenkant is nog veel mooier. We betreden de caravan via de hele brede toegangsdeur. Dat ziet u normaal gesproken alleen maar bij campers. Maar bij Adria zie je dat ook bij de caravans. Hier zijn we over de hele lengte en breedte van de deur. En dit is wel iets leuks. Dit is de hoofdschakelaar van de accu waar de mover mee werkt. Die hebben ze op een hele fijne hoogte gemonteerd bij Meerbeek. Gebruiksgemak op het hoogste niveau.
Ik heb die weer terug en dan ga ik in de rondzit zitten hier. Met de mooie Adria-koekjes. Kijk dan wat leuk. Die komen vanzelfsprekend in het museum terecht. En dit is het panoramaraam. Dat noemt Adria Atrium Leefstijl. Heeft u heel veel natuurlijke licht in de kerst. En dat ziet er erg leuk en prettig uit. Dan wordt vakantie vieren echt heel erg leuk. En dan gelijk boven het bed zien we de dakairco. Die hebben wij van Meerbeek Caravans & Campers toegevoegd. Dit is een dakairco die kan koelen en verwarmen. Die kunt u dus in de zomer gebruiken, maar ook in de winter. Voor alle seizoenen. Hier hebben we het ganse bed met het Evoporen matras. Dat gebruiken ze in 5 sterren hotels ook voor hun bedden. En bij de Adria Caravan zit dat er dus ook in. Dit matras kan ook helemaal omhoog worden gedaan. En dan ontstaat daar een zee aan beladingsruimte. Daar bevindt zich de boiler. Die hebben ze mooi met een aluminium omhulsel beschermd. Zodat het met beladen van de caravan niet kapot kan gaan. En kijk dit eens. Dat is waar Adria altijd in uitblinkt. Van die hele leuke kussentjes. Want Adria weet een caravan ook modern te maken. Doen we het kussen weer terug. Komen we hier bij de zeer complete badkamerruimte. Want we hebben hier een toilet. We hebben hier een douche. Maar ook een wasbak. Die wasbak hebben ze bij Adria geplaatst. Achter de spiegel. Je komt zo naar buiten. Het is net alsof u in een James Bond film zit. Komt hier de kraan tevoorschijn. Deze doen we weer terug. Want vroeger zat natuurlijk altijd die wasbak hier. Die bevond zich dan altijd hier. Maar bij Adria hebben ze daar nu een hele handige make-up ruimte, kunt u wel zeggen, van gemaakt. Want daar een hele grote spiegel. Ook weer heel modern afgewerkt, hè. Met die ronde vormen erin. Niet dat hoekige, ronde vormen. En dan daaronder allemaal hele handige kastjes met aflegplanken erin. De Truma-kachel, die ook al weer terugkomt in de caravans al decennia lang. Omdat die ook zo goed is. En dan hebben we hier de grote XXL Tedford koelkast. Die is te bedienen op de automaatfunctie. Die is te bedienen op gas en ook op elektra en ook op 12 volt. Dus overal op. De ergonomisch gevormde kastjes. Dat kunt u zien aan de bolling, of de holling. Daar kunt u dus maximaal onder staan. Die zitten niet in de weg als u wat langer bent. Doe het kastje weer dicht. Hier kunt u ook bijvoorbeeld een magnetron in plaatsen, want ze hebben daar een stopcontact neergezet. Doe die weer dicht. Dan krijgen we hier zo de gaspitten. 3-pits gasfornuis, wat natuurlijk iedereen wilt in de caravan. Heel erg voor keukenladers. Ik zal er zo eens een paar open doen. En bij Adria hebben ze ook de apothekerskast. Erg ruimtebesparend gedacht. U wilt natuurlijk niks missen op vakantie, dus we hebben ook de tv-steun erin geplaatst. Dan kunt u heerlijk tv kijken waar u ook bent op de wereld. U kunt in bed tv kijken. Maar ook bij mijn collega Mark, die daar in de rondzit zit. Hoe zit dat, Mark? Ja, het zit fantastisch. Het zijn die koude schuim kussens met een hoge rugleuning. Dus je zit fantastisch. En wat ik ook zelfs nu door mijn schoenen heen voel, de vloerverwarming staat aan, hè? Hier ja, is een vloerverwarming. Ja. Dat is eigenlijk uniek is dat. Dus ja, die Adria die blinkt dus uit in gewoon een hele moderne vormgeving. Van binnen is ook zeker qua meubelwerk ook super modern. Met inderdaad meubelwerk wat Ryan net aangaat. Kijk naar de kleur van de kussens, maar ook de details. Met bakjes, met dingen, met aflegplankjes erin. Die rails zitten er gewoon standaard erin. Let ook op bijvoorbeeld een heel mooi klein spatje wat hier zit. Heel mooi klein detail. Maar wat belangrijk is, even zeggen van je wil alle informatie van de caravan weten boven de deur. Zit het Adria informatiecentrum. Kijk, hier kunnen we heel makkelijk meer de verlichting schakelen, waterpomp uitschakelen, niveaus aflezen. Heel mooi modern paneel, speciaal voor Adria ontwikkeld. Ja, dat geeft aan dat Adria toch wel echt een trendsetter in de markt is. Maar vooral dus het slim omgaan met de ruimte van binnen. Dus die 7 meter, 22 was het geloof ik, hè? Ja, zeker, goede maat. Ja, en er zijn die maten gewoon perfect. Dat bed is perfect, koelkast is perfect, keuken is zelfs groter als je gewend bent. En dat geldt voor die zit ook, maar hij is helemaal, zelfs hier nog groter als aan die kant. Dus hij is echt groter dan wat je normaal gewend bent. Ja, nu komen we natuurlijk alleen nog bij de prijs. En wij van Meerbeek hebben hem super betaalbaar gemaakt door het luxe pakket. En dat is eigenlijk wel uniek. Kom, we gaan naar buiten. Adria al in en Meerbeek al inclusief. En ook een hele goede prijs. €38.995. U heeft dus een korting van €4.459. Dat geven wij u als Meerbeek. Dan kunt u lekker vanuit eten gaan op vakantie. Dan kunt u leuke spullen gaan kopen in Zuid-Frankrijk als u daar misschien heen gaat. Normaal gesproken kost deze complete caravan met de mover, met de duifel, met de aluminium velgen, de hoofdkussens, tv-steun, alles erop en eraan. €43.454. Maar bij Meerbeek dus niet. Bij Meerbeek krijgt u een korting van €4.459. Uniek. Kijk op www.meerbeek.nl. Daar staat hij in detail beschreven. Wilt u zo'n caravan hebben? Hoe snel kan dat dan, Mark? Ja, dat kan op zich bij ons een week, maar zelfs 24 uur is mogelijk. Dus ja, dankjewel voor de uitleg, Rai. En
Ik zeg, ja, wil je meer informatie, meer.nl en zeg gewoon, tot ziens, Doetinchem. Bedankt voor het kijken.